Skipshelling De Hoop in Warkum hier de slim vertutte boot vertien hier in Broeklien kregen van het Zuiderzeemuseum in Enkhuizen. De mijnwerkers en vrijwilligers gaan een soort werk van de restauratie. Het is een houten schip, hè? Dus het gaat om rond de romp en spanten en dat soort werk is bij deze schepen allemaal van hout. En daar het delen van vervangen. Het zijn allemaal houten schepen waar we aan timmeren. Maar dit is wel een uniek schip. De restaurière blazer is een replica uit 1980. De originele TX Olve is zo'n 100 jaar eerder gebouwd. Ook hier op een skipswerf in Warkum. Vroeger waren er een hele hoop blazers op Texel onder oren. Het wie een heel, het is maar vergeleken met een botter is het een enorm groot schip. En de reden daarvan wie dat die blazers in de zomer ik op de Noordzee visken. De restauratie had meer dan een ton kosten. Het schip bloot voor eerst bij de skipswerf liggen en zal verhierd worden.